beste collega's van STMR. De meeste van jullie kennen mij in de rol van bestuurder van de organisatie. Op heel veel zaterdagen ben ik ook hockeycoach van het team van mijn jongste dochter. Dames, staat 7-0. Natuurlijk een uitstekende stand na 35 minuten spelen. Jullie combineren goed. Die druk ook in de tweede helft hoog. Ja. Ja? Want we kunnen hier gewoon onze voorsprong uitbouwen. In de film kunnen jullie zien dat ik heel intensief met de speelsters in gesprek ben tijdens de rust. Als coach probeer ik steeds de verbindende factor te zijn. Ik probeer de speelsters op een positieve manier te stimuleren en te verbeteren in hun spel. Het team kan alleen maar succesvol zijn als er gebruik gemaakt wordt van elkaars kwaliteiten, dat er goed wordt samengespeeld, dat je op elkaar kunt bouwen en dat de speelsters aandacht krijgen en zich gewaardeerd voelen. En het besturen van een organisatie heeft ook heel veel raakvlakken met het coachen. Belangrijk is, zorg voor een hoge balcirculatie, want daar hebben ze moeite mee. Dus dat betekent niet te veel en te lang met de bal zelf lopen. Hoe verleidelijk dat soms ook is, niet doen, dame passeren en meteen overspelen. Dat is de bedoeling. Ja? De komende zomerperiode zullen we te maken krijgen met beperkte bezettingen in de teams en op de afdelingen. Er wordt dan meer dan normaal een beroep gedaan op jullie inzet en betrokkenheid. Mijn waardering voor alle medewerkers van STMR wil ik dan ook graag in mijn vlog kenbaar maken. Dank voor jullie enorme inzet en betrokkenheid. En voor mij zijn jullie de sterren van STMR. Dank jullie wel.